Dion van Veen, in Nederland. Dan heb je vaker in Nederland gespeeld, maar ben je ooit zo toegezongen als vanavond? Nee, nooit. Ja, inderdaad, vorig jaar in Leeuwarden en eerder dit jaar in Den Bosch. Maar dat was niet zoals dit. Nee, dit heb ik nog nooit meegemaakt. Je werd heel erg toegezongen, maar bracht jou dat niet ook een klein beetje aan het wankelen? Ja, 100% natuurlijk. Het is heel leuk dat je wordt toegezongen. En ik voelde me ook echt gelukkig of blij op het podium. Want ja, het is natuurlijk mooi als je zo gescandeerd wordt. Maar je probeert natuurlijk je eigen spel te spelen. En dat brengt natuurlijk wel iets van de leg. Maar gelukkig won ik de wedstrijd wel. Het was niet per definitie heel slecht. Het hele speelde ook wel redelijk goed. Toch trek je hem naar je toe. Is dat dan ook wel echt de meerwaarde van het publiek? Ja, dat denk ik wel. Kijk, de lijkt voor 6-4 te winnen, mis ik natuurlijk wel een paar pijltjes. Daar speelde het misschien een beetje tegen mij, het publiek. Ook al zongen ze voor mij. Ik was er natuurlijk meer mee bezig dan de wedstrijd echt winnen. Misschien, maar ja, de laatste leg, hij miste wel 2 pijltjes. En elke pijl die hij gooide in de laatste leg was het publiek natuurlijk wel aan het fluiten. Ik probeerde ze nog een beetje te bedaren, maar dat is niet te doen natuurlijk. En kijk, het hoort er nou eenmaal bij. Ik kan natuurlijk mezelf sorry voelen voor Dom. Maar goed, hij zegt ook ja, het hoort erbij. Ik had het van tevoren verwacht. Goed, jij wordt een paar weken op een Eurotour in Duitsland staan, dan zijn ze misschien ook wel weer tegen jou. Dus ja, eigenlijk moet je er lekker van profiteren. Ja, inderdaad. Kijk, een paar weken geleden speelde ik in Duitsland tegen Schindler. Toen gebeurde het bij mij zo. Maar ja, dat hoort er nou eenmaal bij. We kunnen er weinig aan doen. En inderdaad, 1 keer in het jaar profiteer ik er lekker van. Goed, morgen staat Gavin Price op je te wachten. Mag het wel ietsjes beter dan vandaag? Ik ben bang voor wel. Ja, nee, inderdaad. Ik heb nog nooit van Price gewonnen, dus hopelijk wordt morgen de eerste keer. Nee, ik denk dat ik 4-5-0 achter sta tegen hem. Dus morgen is weer een nieuwe dag en hopelijk iets beter morgen. En dan gaan we het zien wat het wordt. Succes morgen.